De enige persoon die het echt voor je opneemt, is deze cameraman. Je was zo anders als een kind. Stoei het met je vader met zijn ballen op je kind. Maar jij komt even ver met rap als een eenbenige met een pet. Dit is elleboogwerk, mijn vuistje is een vriendin. Ik weet waarom die shit is, want hij is jaloers omdat mijn neus langer dan zijn pik is. Was je een neger of met koel, dan kon je het even met fresco. En kijk hem dan, met lippen waarmee die pijpen kan. Het is je boy X, zwaar jongens, stuigcommissie. We zijn hier bij de Punch-Out voorrondes. Met mijn co-host hier zo, introduce jezelf. Remix 023, je weet zelf. Jordi, Urban Street bij Alkmaar. MC aan mijn rechterkant, introduce. Ja, het is je boy Ori. Nu een keer aan de blak, check de EP. Ik kan niet veel praten, man. Rapper aan mijn linkerkant. Emo, 19 jaar, kom uit Alkmaar. Doe het voor de underground, beter doe je het niet. Oh. Call it in de M, hè. Munt, wie gaat beginnen? Ik begin. Ori, toen ik je naam hoorde, dacht ik moet spitten tegen een travestiet. Ik had werkelijk scheid, maar nu zie ik ze kop, het is de werkelijkheid. Iedereen die hier is, die geeft nu Emre gelijk. En daarom nog een aantal baas voor een rappende faggot als jij. Maar eerst ga ik praten over je chick, die bitch is prut. Want bij zijn set kwam mijn caviar uit een vissenkut. Jongen, het is net als deze man over boeries rap. Want jongen, die borsten van haar, dat waren booby traps. Overvlogen, maar mensen gebruiken haar maatverband als fucking rode loper. Dus bitch, hoor die tori bro, deze nigga is zwart van buiten, wit van binnen, net als een Oreo. Maar mensen, waarom is deze bitch down? Check zijn kop, ik spit die tegen de gehandicapte versie van Chris Brown. Wordt breed gedist, want deze battle is als een spuitbus. Hij kan het schudden voor ieder mee begint. Hey, mijn laatste lijn, je bent te laag voor mij. Die motherfucker is zo zwart, ik keer mijn rug naar hem toe en hij kan mijn schaduw zijn. Emo, luister, Ori die komt je nakken. Moet hem één ding zeggen, zijn moeder die houdt van zwarte. Damn, hey, kijk dan, hij heeft filmpjes op zijn hijfs. Leuk voor hem, dit is wat je krijgt als je ma vreemd gaat met een neushoorn. Deze man die is een flikker, heb je ook nog een kut. En jou zijn ma deed mee aan Two Girls One Cup. Ik ben een baas en kijk wat ik doe. Deze flikker die is bang en moet pissen in zijn broek. Kijk die camera, hé. Dus, luister, ik kom je zwaar pakken. Doe het freestylend, ik kom je zwaar nakken. Damn, ik ben een baas, maak je zo dood. Je hebt meer haar op je wenkbrauw dan excellent op zijn hoofd. Damn, en ik ga straight to the point. Je ma pijt excellent voor zijn koude laatste joint. Damn, ik ben een baas en wie geeft me ongelijk? Hij beft zijn kleine zusje terwijl die kleine bitch naar Dora kijkt. Damn, dus wie komt zieker dan AIDS? Freestyle het meteen, ik kom zieker, je weet. Damn, ik heb geen tijd nodig om voor te bereiden. Maar fuck je mam, ze laten rijden op mijn stijven. Damn, zie de zonnebril van Time? Oh, dank. Geef voor de eerste ronde, joh. Luister. Deze man praat over mijn neus. Ik weet waarom die shit is, want hij is jaloers omdat mijn neus langer dan zijn pik is. Shit is dat deze man een bitch is. En hij is boos omdat ik vaker met mijn neus dan hem in zijn chick zit. Oh. Hij komt uit Langsmeer, niet uit Amsterdam. Je bent geen pooier, niemand zal het geloven. De enige wallen die jij hebt zitten onder je ogen. Oh. Dus deze gay ass motherfucker heet Ori. Dus ik gooi hem tussen een paar mannen en noem hem Orgie. Deze man is in feite dus gay. Hij laat geen zeepje vallen, nee, hij stopt hem gelijk in zijn reet. Ik doe deze man verdriet. Hij is ook een pussy en was zichzelf met lactacid. Maar dat fuck it.
Ik kom uit de underground. De scene is bloed, zweet en tranen. Die shit is doorverteld. Heb jij bloed, zweet en tranen, jongen, ben je ongesteld. Oh. Motherfucker, shit. Jack, gay jokes zijn oud, bro, maar ik haat die zooi. Je haalt meer mannen in je dan het fucking paard van Troy. Tweede ronde, Ori, let's go! Hey jou, je spit wild, maar mijn spit zijn wilde. Samaa is een overloper en neuk met Geert Wilders. Damn, waarom moet je praten? Kill, ik ben een baas, Ori, die komt je klaren. Damn, en ik zie hem even lachen. Beter ga je loesen om de hoek, mannen baffen. Vieserik, ik kom me doop spitten. Deze man is flikker en wou net aan mijn pik zitten. Bitch nikken, ik kom je klaren en je weet het. Motherfucker, ja Ori, die komt je eten. Damn, en je moet die shit begrijpen. Fan van excellent, je mag excellent best pijpen. Yeah, je moet niet komen bij deze. Je moet niet komen bij deze. Damn. Zo ziek, ik laat die Turk hoesten. Doe me een lol de volgende keer en doe je tanden eens poetsen. Bitch nigga, je weet zelf, ik kom je nakken. Hier komen, mijn Ori die komt je klappen. Over, nu is die shit even basta. Je ma wordt gangbang of trio, dus ik gooi er naar die rasta's. Oké. Derde, laatste ronde. Oké, check it. Deze man praat over wijven. Maar hey, hold it down, man. Sorry. Opnieuw, nu niet. Deze man praat over wijven. Maar jongen, ik heb tijgers in bed. Ik geef een vrouw te veel. Heb jij een beest in bed, dan is het Paul de Leeuw. Oh! Jeez, respect jou, maar ex, what the fuck is dit jongen, de mini playback show? Check hem jongen, zijn tanden zijn verrot. Zal ik het duidelijk maken? Hij moest de tandenvee geld betalen om zijn tanden op te laten halen. Check hem, je gezicht lijkt op een reet. Echt zo'n afgerapte kont, niet? Ik dacht serieus dat deze man al de hele tijd op zijn handen stond. Even, je chick die wou mijn pik eten. Ik zag haar kut. Ze zei ja, niet letterlijk, maar ik kon lip lezen. What the fuck? Het is al klaar. Deze man is officieel verbitterd. Want een echte underground MC zal nooit verliezen van een commerciële flikker. En nu zeg ik zelf time. Klaar. Laatste ronde op Ori, man. Let's go. Heel druk aan het rappen. Beter ga je even chillen. Pak de mic en stop hem vervolgens tussen je billen. Even chillen. Ik hoef niet te schrijven om jou te klaren. Maar waarom heeft jouw chick zoveel haren op haar gezicht? Hou je bek liever dicht, want ik spit dik. En je chick slik pik. Ze weet wie de shit is. De big bowler. Jongens staan in die motherfucker. Je chick wil neuken, dus ik wiep er in de assen. Deze man wordt vreed gebeukt. Omdat ze maar aan maag moest blijven, heb ik die chick in de reet geneukt. Damn, wie is ziekelijk? Hey man, je gaat verliezen. Of je mag ook winnen, maar knoop dit dus achter je kiezen. Je tanden zijn zo geel. Kerel, je lijkt op SpongeBob. Ik ben een baas, want ik spit het zo top. Camera erbij. En ik nak je hier zo zomaar. Fuck jou, bitch nigger, ik klap je in coma. Ik ben een boy, geef mij maar de 10. Hij heeft zoveel haar bij zijn pik, hoeveel jaar heb jij je lul niet gezien? Time. Geef het op voor deze battle, yo. Jullie thuis zijn de jury, punchoutbattles.nl. Stem op deze man. Freestyle, hè? Ik hoef niet te schrijven voor dat ding. Ori is dat dus, stem op deze man. Stem op de fucking underground. Commercieel is niks, jongen. Emo. Alright, punchoutbattles.nl.